toch zo druk? 2 dagen is te kort, is er niks aan te doen. Waarom giet het feest niet voort? En het antwoord hebben we. Draaien en hupsakee. Was de wereld nou eens omgedraaid? 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Dat ligt me nou echt super gaaf. Dan zit iedereen in de zomermacht. Alaaf en het kerstmis kijkt in de stal. Vier kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid? 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Hey, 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 hey. Wie gewoon wat dat doen, dat was toch niet zo gek. Een andere vullen is er is aan feesten geen gebrek. Dus het antwoord hebben we. Draaien en hupsakee.